Ja, en hier is weer Massa Positivo met het nieuws. Mijn held, mijn icoon, Mick Jagger, inmiddels 73 jaar en voor mij een van de wereldwonderen in de wereld. Mick Jagger, iedereen kent Mick Jagger. Ik heb Mick Jagger, zijn concerten, de Rolling Stones, bijna 40 keer gezien. Ik ben heel groot de Rolling Stones, dus het is ook wel leuk voor hem, ja, dat hij weer een kindje erbij heeft, ondanks zijn bejaarde leeftijd van 73 jaar. Mick Jagger is voor de 8e keer maar liefst vader geworden. Zijn 29-jarige vriendin is donderdag in het ziekenhuis in New York bevallen van een zoon. De 73-jarige frontman van de Rolling Stones, de greatest rock'n'roll band of the world, was bij de bevalling. Het is het eerste kind uit Jaggers relatie met de Amerikaanse ballerina Melanie Hemrich. Hemrich. Is ook een Hemrich, denk ik. De twee kregen wat nadat Jagger vriendin modeontwerpster Scott zelfmoord pleegde in 2014. De rockster heeft 7 kinderen uit vorige relaties. Zijn kinderen variëren in de leeftijd van tieners tot veertigers. Ook heeft Jagger 5 kleinkinderen en in 2014 werd hij zelf overgrootvader. Mick Jagger. Voor de 8e keer vader. En wie weet dat er ergens nog in de wereld straks eentje opduikt die zegt dat hij een zoon of dochter is van Mick Jagger. Want dat kan natuurlijk maar zo. Bill Wyman, als voorbeeld, die heeft ook bij de Rolling Stones gespeeld. 30 jaar. Ik heb Bill Wyman een aantal jaren geleden ontmoet. Bill Wyman heeft met meer dan 1000 vrouwen het bed gedeeld. Ronnie Wood doet het ook goed. Die heeft laatst nog op zijn oude leeftijd, 69 jaar, ook van zijn jongere vrouw een tweeling gekregen. Dus wat dat betreft doen de oude rockers het goed op het podium, maar ook nog steeds heel goed in bed. Dat is natuurlijk hartstikke leuk voor meneer Jagger. Sir Mick Jagger heeft er weer een kind bij. Nou, je weet maar nooit, misschien wordt het ook wel weer een rockster, maar... Ik ben benieuwd of ik dat ooit zal gaan zien. Maar ja, ik vind hem geweldig. Mick Jagger, gefeliciteerd. En ik blijf natuurlijk al je concerten volgen en zien. Want je bent mijn held, je bent mijn icoon. Massa Positivo. Tot de volgende keer.